Goedemiddag en welkom bij Joet. Friesland had 3 dagen van zwieren storm voor de boeg. Waarman Piet Paulusma verwacht het op woonplakken zelfs windkracht 12. De zal ook een soort ruimwetten vallen. Als je naar de komende 3 of 4 dagen, dan valt het toch zo'n 1520 mm per dag. En dat is aardig wat. En als dan rekkers dat er ook nog storm aan bij komt, dan wordt het heel en dal een roegeboel. Er zijn minstens in de kustgebieden mogelijk van 124 km per uur. Dat is in kraaftolven. Dat is geen gemiddelde kraaftolven. Maar wel uitzitters in kraaftolven om even door te gaan wat het dan bad. Door de zwiere buien van justejoen en vannacht is het wetterpeil in de Frieske boezem al maar 8 centimeter omheen kwam. Maar de storm in het vooruitzicht neemt het wetterschip geen risico's. Zo we toen horen het Woudegemaal op een lemmer in bedrijf stelt. €10.000 wetterskeer van recreatiepark Bromketerp in Frensje. Vannacht rond de hele onderverdieping onder wetter. De kelders, liften en het wasseelen stroepen helemaal onder. De pompen kennen de tafvier van het wetter net meer aan. De bowlingbaan kan nog correct redden worden, maar voor de rest is het een grut fiasco. Ik moest voor jaren van de pachter van het restaurant, die zei al van het leek wel een tsunami in het lied. Hij zei dat we konden het net horen, we konden gewoon het horen. En wij in eerste instantie ik net, we hebben al je pompen erbij regelen en op een gegeven moment, ik weet nog hoeveel pompen die stien, maar echt nog bergen pompen. Toen hebben we nog de brandweer erbij hellen, want we konden gewoon het horen. Over de oorzaak van de wetteroerles verschillen de menings. De gemeente zei dat een pomp van Blomketerp net goed werkt. Maar de eigenaar en skiermakkers zeggen dat geen enkele pomp zandtafvier van wetter onkennen hier. De extra pompen bleven vannacht staan. Efterhaal kennen ze er vooral omlaag zien in de triemen. Een vuurwerkkanon zwargen der Audisdij voor een enorme knal. En daardoor sneuvelen de ruten van de familie Sudersma. Onbedoeld is het filmpje van het kanon een dikke hit op internet. Het is zowat al 100.000 keer bezien en gelijk nog het NOS-journaal. 4 vruten sneuvelen troch het kanon op het riemen. Hun zijn dus voort van, nou, wie staan ervoor? Dus die hebben mijn pet bij de Elwest. En die jongens, de rest, wat er dan is, betalen die jongens. Wie gewoon net een verzekering bellen van, hey, gaan het filmpje zien, wil je mee betalen? Wie staan er zelf voor? De vreunenploeg is van doel, tak hem hier, gewoon wetten zitten. Maar dan wel wat verder van de wenning af. Er wordt bij de rechtbank van Ljouwen dit hier geen speciale snelrechtszitting houden voor mensen die het harren bij de Ierwiksel misdroegen ha. Vreed zou zo'n speciale zitting wezen, maar er binnen net voldoende zaken die het harren der verlienen. In Friesland binnen mijn auto 44 mensen aanhouden, maar de verhoren en onderzoeken binnen net voor vreed kleer. Alle auto-zaken worden nou heel mooi maart afhandelen, trots de rechtbank. De binnen deze Ierwiksel has de helft minder vuurwerkslachtoffers vallen als verliezen hier. Doe weer er een grote stijging van mensen die het met auto naar het ziekenhuis moesten. Verliezen hier rekken 59 mensen verwoenen door vuurwerk. Dit hier 34. In 2009 ging het nog beter, maar 18 slachtoffers. Een triest begin van het najaar voor de vereniging de Radboudruters in Drachten. Bij een brand justernacht baande harren het clubhuis vol sluin uit. De kantine en al het springmateriaal gingen bij verlen. Alles is vernield door een brand die naar alle gedachten onstutsen is. Het is voor de vereniging al de derde brand in 12 jaar. De actieve club met zo'n 100 leden is verslijn. Nou ja, ik schrok me dood. Ik dacht, we gaan onze spullen, want we hadden net een nieuwe hindernis gekocht. En het had best wel lang geduurd voordat we er eigenlijk geld voor hadden. Dat was wel een beetje schrikken. De politie is dwaande met het onderzoek naar de oorzaak. Zo worden de beelden bezongen van camera's die het het Fries Congrescentrum hingen. Het zal dreig worden om voor de derde keer sponsors te vinden en acties te houden. Ja, maar we gaan er wel onze schouders onder zetten. Het zal weer omhoog komen. Ja. En dan zorgen we dat besluit naar de waarsverwachting. Jong kinderen nog een bui vallen, letter vannacht wordt het bewolkt en is het naar alle gedachten droeg. De wien helpt onthut. En morgen valt er een soort rein. Het is maximaal 10 graden en er stiet een hudde wien, montejoen en nacht westerstwarm. En dit weet nou in het kwad, dadelijk om 6 uur, dan is je weer. Nog een mooie dag.